Ja. Nou, tot nooit weer ziens, denk ik. Ja, zet hem morgen helpen dan? Hoi. Ja, klopt. Ja. Afscheid van Rinske. Hoe lang hebben we haar hier gehad? Zo'n hier is ze. Hebben jullie de vrachtwagen? Oh. Kom maar in. Kijk, de deur even maar af. Ik kan er net zijn waar ze in. Super. Zet hem op. Nog even huis zitten. Doei. Hoe gaat dit? Ja? Ja.